Ik heb in Nederland een bedrijf dat heet Proces en we hebben een soortgelijk bedrijf zijn we aan het opzetten hier op Bonaire en dat heet CBQ. En dat is Marketing, Communicatie en Strategiebureau. Nu zijn jullie bezig met een nieuw initiatief, de Blue Bottle. Kunt u daar iets meer over vertellen? Ja. De Blue Bottle is eigenlijk een oplossing om te komen tot het verminderen van verbruik van plastic flesjes op het eiland. Dus zodat er minder plastic flesjes in de afvalstroom terechtkomen. Automatisch ook minder zwerfafval op het eiland komt. En daarnaast creëer je allerlei andere mogelijkheden met het verwijderen van die plastic flesjes. Zodat je dus daadwerkelijk een groen imago krijgt van Bonaire, een schonere stranden en allerlei andere zaken die eraan te koppelen zijn. Op welke manier gaan jullie dat doen? Gaat u dat doen? Ja, de bedoeling is dat we in 3 maanden dat we nu op het eiland zijn, gaan we proberen zoveel mogelijk waterpunten te veroorzaken, laat ik het zo maar even zeggen. En een waterpunt, dat is zoiets als, dat kan een sherrycan zijn bij een duikshop, maar het kan ook een waterpomp zijn bij een café of een restaurant of bij een kantoor. Want eigenlijk is de bedoeling dat straks de mensen, als de toerist of de bezoeker op het eiland komt, kan hij een Blue Bottle kopen, speciaal voor het Caribisch gebied ontwikkelde fles. En met die fles moet hij dus over het hele eiland kunnen lopen en overal die fles gratis kunnen vullen met water. Dat is eigenlijk het hele concept. Hoe ziet de Blue Bottle eruit? Zal ik hem erbij pakken? Wil je hem zien? Prima. Nou, dit is de Blue Bottle. Zo ziet hij eruit. Het is een dubbelwandig roestvrij stalen fles. Dus het is eigenlijk een soortement van thermosfles. Maar hij is vacuüm geïsoleerd. Dus dat betekent dat er geen dubbele coating in zit of geen vloeistof, iets dergelijks. Maar dat het gewoon een normale fles is, maar met 2 dubbele wanden. Er is een poedercoating aan de buitenkant gebruikt. En zo zal je hem straks over het algemeen gaan zien in plaats van met de logo's. En daardoor blijft het water in deze fles gegarandeerd 12 uur koud. Stop je er warm water in, heet water in, blijft het gegarandeerd 6 uur heet. Dus het is echt een thermosfles die je op het eiland goed kan gebruiken. Daarnaast heeft hij het voordeel. Er zit een grote opening aan de bovenkant. Daardoor kan je makkelijk uit de fles drinken. En hij is met een borstel heel erg makkelijk schoon te maken. En dat kan je met plastic flessen over het algemeen niet. Waarvoor zijn we gaan kiezen voor een roestvrij stalen fles? Is omdat de meeste plastic flessen die je hier op het eiland ook ziet, wanneer je een plastic fles in moet knijpen, dan zitten daar weekmakers in. En die weekmakers, dat zijn BPA's. En die komen, je merkt het wel eens als je een fles te lang laat staan, dan gaat zo'n fles stinken. En dat komt namelijk dat die weekmakers in die plastic fles, die gaan zich loslaten. Maar die laten zich ook los in het water. Dus wanneer je een plastic fles hebt en die neem je mee naar het strand, dan wordt binnen een half uur is dat water al lauw aan het worden. Dan is het eigenlijk al niet lekker drinkbaar weer. Maar dan gaan die BPA's, die weekmakers, gaan zich ook losmaken in dat water. En wanneer je die opdrinkt, komen die in je lever en in je nieren en je andere organen terecht. En dat is niet gezond.